Armand van Halen, 4 mei 1938, Paramaribo. Megaboer en groot ondernemer. Armand van Halen is in 1958 na zijn eindexamen Algemene Middelbare School in dienst getreden als voorman bij de technische dienst in de betonfabriek van zijn ouders, Van Halens Betonindustrie, Fabi. Een bedrijf dat met Armand als algemeen directeur is uitgegroeid tot een holding in diverse branches met eigen toeleveringsbedrijven voor de productie. In 1979 kocht familie Van Halen NV-VCM in het district Kommerwijnen met 11 verwaarloosde plantages, waaronder Rust en Werk. Daar heeft Armand 5000 hectare in cultuur gebracht voor veeteelt, landbouw en fruitteelt. NV-VCM is heden groot leverancier van agrarische producten voor de lokale markt. Het familiebedrijf heeft zich ontwikkeld tot NV Van Halens Beheer- en Administratiemaatschappij, VABAM, een holding met 12 naamloze vennootschappen, waaronder Squalla, Subema, NBI en Gaia's Mining. Van Halen is medeoprichter en bestuurslid van de Associatie van Surinaamse Fabrikanten, ASFA, en Associatie van de Pluimveesector in Suriname. Hij zat in vele raden van commissarissen en in het bestuur van het Agrarisch Kredietfonds. Hij is gedecoreerd tot drager van het Grootlint in de Ereorde van de Palm in 2022. Odo, Jompo Tektaki na noti, maar voor horing. De kunst is om te behouden wat je hebt.